deze nieuwsuitzending die is niet per se voor het slapen gaan, want je kan er zoveel van gaan lachen dat je toch ja, achteraf wel doodgelachen in slaap valt. Maar eerst even lachen, dus niet nu gelijk gaan slapen. We hebben aan de lijn Mira. En Hallo je. Perry. Oh, shit, ze is er al. Ja. Ik ben er al. Altijd op tijd. Jij had. Want even voor de kijkeraars. Ik praat vaker met Mira. En zij had iets over een meneer en die heet Verfloesem. Ja. Ja. Maar wie is dat eigenlijk? Nou, dat is dus de man van Morkhoven. Dat is die Belgische zogenaamde pedojagers, waar allerlei heroïsche verhalen over gaan, die ik ook altijd geloofd heb. En velen met mij, maar dat is helemaal niet zo. Dat is één groot toneelstuk. Maar die meneer die is dus heel bekend in het wereldje en die is dood vorige week. Ik meen 22 Dat januari. is wel jammer dan, hè? Nou, ik heb gehoord dat het nu Nationale Buitenspeeldag is in België, maar dat is ook niet om te zeggen. Dat mag ik niet zeggen. Overlijdensdag van Marcel van Vloessen. Echt, dit meen je niet. Ja, dat denk ik. Nou ja, die man is zelf dus zeg maar besmet. Dus dat is zo'n pedojager die dan ja, eigenlijk zelf ook ja, pedo zou zijn. Alleen dan zeggen mensen van ja, maar dat komt omdat hij de waarheid verkondigt en daarom beschuldigen ze hem van. En dat klopt, want dat gebeurt ook wel eens. Maar ik denk niet in het geval van Verfloesem, zeg maar. En Wat daarmee denk heel jij veel dan? mensen. Daar ben ik wel nieuwsgierig naar, hoor. Nou ja, heel veel mensen hebben gewoon een hekel aan mij nu gekregen daardoor. Omdat ik dat gewoon helemaal onderzocht heb en opeens allerlei dossiers toegestuurd kreeg en dingen aan elkaar en uitgezocht heb. En ja, het is gewoon één grote scam. Het is gewoon helemaal niks van waar. Ze zeggen bijvoorbeeld, zij claimen dat zij vermiste kinderen opsporen. En dan doen ze dus met camera, zijn ze ook op de mainstream media geweest, hè, in programma's, serieuze programma's. Alsof ze 24 uur dienst hebben, altijd paraat zijn. En ze hebben 7 teams om kinderen op te sporen. Ze praten in codetaal via Facebook. Maar dat hele nummer bestaat dus niet. Dus ja, als er geen telefoonnummer is waar ik mijn vermiste kind kan aanmelden. Ja, wat doen jullie dan wel? Nou ja, zo is het allemaal een beetje begonnen. Heel veel dingen uitgezocht. Andere mensen ook dingen uitgezocht. En, nou, het kwam tot de conclusie van ja, ze hebben helemaal niks. Ze zeggen toch ook altijd dat ze die banden hebben. Videobanden. Ja. Het komt niet. Het is er gewoon niet. En uiteindelijk wordt er gezegd, ja, hij heeft nooit gezegd dat hij die videobanden heeft. Ja. De truc, als ik even vrolijk mag inhaken, hè? Bij dat Spaanse stierenvechten, Ja. de toreador heeft een rode lap. Ja, de stier is kleurenblind. Ja. Ja, maar die stier, de bedoeling is dat die stier op die lap afgaat. En de toreador, die heeft een dolk of whatever. Een hele mooie billen. Ja, ga verder. Oh ja? Ja, Ah, hele mooie billen. man, talking sexy baby. Dat is het spel wat ze spelen. Ja, ik snap het wel. Zo'n verfloesem. Ja, vervloekt hem. Ook wel, dus, ja. Nou, niet, hij is dus dood, maar dat is geen gelukkige dood. Nou ja, ik moet natuurlijk even zeggen, niemand hoeft dood van mij, maar het is nou helemaal gebeurd. En het zat eraan te komen, was al heel lang ziek. Maar in ieder geval, ja, het is toch wel een dingetje, zeg maar. En de grap is dat mensen dus toen die helemaal ontmaskerd was, die hele vertoning, dat er mensen dus zijn blijven vasthouden daaraan. Wat ik gewoon ook begrijp, weet je, het is net als in een slecht huwelijk. Je weet al lang dat het een heel slecht huwelijk is en iedereen weet dat het een slecht huwelijk is. Maar jij hebt zoiets van, ja nee, dit was de man van mijn droom, ik blijf er mooi bij. Hè? Dit was ja, dat kennen we allemaal. Dat je die spijkerbroek maar dicht probeert te knopen. Terwijl dat iedereen ziet dat hij echt te strak zit. En dat je echt of af moet vallen van een andere spijkerbroek. Maar weet je, dat als je zo blijft hangen aan dingen. Nou ja, dat is dus als iemand 25 jaar
allemaal kolder heeft verkocht. En jij hebt dat vervolgens op iedere verjaardag, op iedere borrel, op iedere barbecue. Heb je allemaal mensen die er niks van willen horen? Heb jij lopen vertellen van, joh, weet je wel, dat Hongarije-schoot dit netwerk is en dat er videobanden zijn en dit en dat. En die mensen zeggen, joh, maar blaas erop. Ja, dan ga je niet vertellen van, die meneer die dat allemaal zei, die club. Oh man, dat heb je dan mooi gezegd. Dat is niet zo. Tenminste, misschien is het wel zo, maar het bewijs is er niet. Ja, helemaal niet. Nee, dus ja. Bullshit, maar kijk, weet je, ik zeg altijd, ik ben nooit begonnen met die radio om vrienden te maken. Dat is, ho. Oh ja, sorry. Ik heb heel veel vrienden gemaakt. Dat wou ik niet zeggen. Maar een beroemde uitspraak van de drummer van mijn band is, want hij werkt als bouwvakker. Hij was eerst ingenieur op weg. En hij heeft afgehaakt en zegt, ik laat mij maar bouwvakken. Hè? Ja. Hij heeft ook het mooiste huis van de hele band inmiddels. Oh, ja, leuk zeg. Is die vrijgezel? Nee, hij heeft een vrouw. Oh, oké. En een sauna, zelf gemaakt. Echt waar? In Oosterbeek. Vlak bij de Bilderberggroep. Heeft hij een sauna. Zelf gemaakt. Hij heeft mij ook nog laten zien van, ja, heb ik zo in elkaar gezet. Heb ik even dit gedaan. En trouwens, de eerste dak van die sauna, dat vond ik niet goed. Dat heb ik eraf gehaald. Dat heb ik nu vervangen. Kun je het zien. Hij heeft aan me uitgelegd hoe dat dan moet. Met draaistroom. Er komt geen 220 binnen. Ben jij gek? Er komt krachtstroom binnen. En gewoon vlammen met die handen. Maar waar hadden we het nou over? Ik ben helemaal afgeleid. Ja, lekker hè. Waarom hebben we het over die meneer die wel handig is? Die bouwvakker, ja. Ja, bouwvakker. Bouwvakker, beentje. Jezus, ik weet het echt niet. Wat een kut uitzending dit, zeg. Ja, maar, ik denk dat we de lijn wel weer oppakken, hoor. Want dat komt jawel, het zeker weet. Nee, ik heb wel heel veel goede vrienden gemaakt, sorry. Nu werken ze. Nu zijn we weer terug. Hoppakee. Wout, die vertelde mij dat iemand op zijn werk, stond die op de steiger, en die zei tegen hem, wel een beetje vriendelijk doen. Waarop Wout tegen hem zei, ik kom hier om te werken en niet om vrienden te maken. Jeppa, dankjewel, mijn lieve vrouw. Ja, dat is het. Nou ja, zit hij echt in de kruising. Dit was een 1-2'tje, hè? Ja, ik werk dus niet voor de Mossad, maar ik werk gewoon voor de waarheid, snap je? Dus als iets niet waar is, ja, sorry, weet je. Ja. Kom met het tegendeel. Ik heb hier dus een kutkat die altijd aan de deur zegt, hey, lelijk beest, niet doen. Want als ik je erdoor laat, dan wil je ze ook weer terug. Sorry hoor. Stom beest. Sorry. Oh jeetje. Nou waarom heb je eigenlijk katten? Ja, voor de kinderen. Dan krijg ik alle PVV, Partij van Dierenstijl, alle mensen, dierenvrienden, allemaal op mijn nek. Precies. Ik heb voor mijn dochter heb ik ratten hier in huis genomen. Mm. Ja. En dat was in eerste instantie, was zij zo'n... hebben de Koerden gewonnen met het voetbalfestival? Ik denk het. Nee, die wonen hier niet. Die wonen hier in buitenlandse mensen. Voor je volgende verjaardag krijg je van mij een Kalashnikov. Voor je kinderen dan, hè? Van ga maar mikken. Ik ben weer van mijn trein de gedachte af. Leid me even. Van trein de gedachte. Ik ben niet verward, denk ik. Want dit gaat ergens over. Want dit is best moeilijk. Het ging echt ergens over. En het punt is, om het even uit te leggen. Ik ben zowel daar, want ik ben bij jou thuis geweest. Mm-hmm. Ik weet waar je zit, ja, ongeveer. Ja. Ja. En ik ben ook hier. Ja. Ja, dat leidt tot verwarring, als je dat echt heel eerlijk doet. Hè. Ik kan ook wel tegen jou gaan lopen kletsen, alsof jullie mevrouw bent van 112. Nee, dat ben ik niet hoor. Ja. Nee, maar zo kan mijn manier van praten, het hart waarvanuit ik praat. Mm-hmm. Mijn aanwezigheid. Dus het moet op twee plekken tegelijkertijd zijn. Ja. Maar je hebt me echt de mooiste 4-6 woorden gegeven sinds tijden gewoon. Mooi, dankjewel. Weet je nog wat het is? Nee, geen flauw idee.
Ik dacht dat ik samen was. Nou, echt, vind ik die mooi, hè? Jeetje. Ik heb ook, Ja. ik ben aan de, met mijn band, mijn oude band, echt oude knarren, hè? Allemaal tegen de 60'en. En dan spelen we dat oude materiaal, wat we gemaakt hebben, gecomponeerd hebben, met z'n allen overigens, in de jaren 80. Dat doen we opnieuw. En Die één. mensen, die dat hebben jullie toen ook samen gedaan. Ja. Oh, mooi. En een mooi nummer daarin, daar zijn we nu mee bezig, dat is Mensenschuw. Oh. Wie ben je daar die daar voor mij staat? Ben je die die je was toen je dacht dat je o zo goed bezig was? Zo. Kortom, ben je te vertrouwen? Of hou je van mij? Ben je te vertrouwen en hou je van mij of alleen van mij? Want dat Zo. laatste, daar zit het venijn in. Ja, ik snap hem. Mooi hoor. En is, heb jij dat geschreven of hier waar is, of is dat Ja, geschreven? ik heb de Mensenschuur, daar hebben we een oude uitvoering van. En die akkoorden waren heel mooi. En die is door Gert, de leadgitarist van onze band, is die gecomputeriseerd. En toen heb ik een nieuwe tekst geschreven. En Zo, dat is mooi. van die nieuwe tekst, over Mensenschuur. Het maakt me niet uit wat de tijd op de klok zegt. Als je uitlegt waar die tikken op slaan, dan zijn we straks nog te laat. Hier is mijn hand. En ik zoek die van jou. Ik heb je nodig. Mensenschuw. Ja, mooi hoor. Heel leuk om dat te doen. Als wij vroeger gingen repeteren, dan waren we, heb jij je ook nog aan geërgerd, hè? Van student zoekt fiets. Weet ik Toch? niet meer. Oh, dat is typisch iets voor mij. Dat weet ik Ja, om niet meer. daarover te Maar zeiken. Wat is ja, dat ik voor een weet, excuus? ja, ik weet precies wat ik daar dan over gezegd zou hebben. Ja. Ja, precies. Ja, fuck off gewoon, Ja, weet ga toch je. weg, man. Ja, bijstandsmoeder zoekt fiets, weet je. Nou, ik kan er echt zo niet tegen. We hebben hier dus een man. Ja, ik, nou, nee, niet hier. Ergens anders is er een supermarkt met een man die staat, die vraagt geld. En die zit in een rolstoel. Die man is echt heel erg gehandicapt, is geen nep. Maar die man die irriteert me, jongen. Niet normaal. Die gaat altijd met zijn wielen, we hebben zo'n elektrisch dingetje, gaat hij zo pal voor je staan. En dan zegt hij net te hard goedemiddag, dus iedereen ziet dat je hem niks geeft. Nou, ik kijk die man niet eens aan. Ik vind het zo'n irritant vent. Maar ja, dat kan dus niet omdat hij in de rolstoel zit, maar het is gewoon zo. Enorme bad vibes bij die vent. Maar ja, dat kan je niet zeggen, hè, dat we daarom verteld moeten worden. Ja, een soort bescherming, hè? Zo'n rolstoel van ik ben zielig. Ja, Je moet ja. helemaal niet zielig zijn. Nee. Je moet geestig zijn of Precies. aardig. Ja. Maar niet zielig. Nee, mijn jongste zegt altijd: wees blij dat je leeft. Ja, dat is ook Lijkt me zo. ook, ja. Maar goed. Terug naar die verfloesem, want Ja. dat is een. Even voor de kijkeraars, Marcel Verfloesem. Die is dan zogenaamd helemaal met privégelden een onderzoeksbureau gestart om verloren kinderen die mogelijk seksueel misbruikt zijn op te sporen en terug te brengen naar hun lieve ouders. Ja, onder andere plus. Hij heeft dus het grootste archief van de hele wereld. Het archief op zijn Belgisch, archief heeft hij. En dan daar zit dus echt alles en iedereen zit daarin. Nou, miljoenen foto's en adressen van allemaal pedo's en kinderen die misbruikt. Dat heeft hij. Ja, weet je. Het enige wat we hebben kunnen achterhalen is dat hij gewoon betrokken is geweest, of tenminste verdacht is geweest van een inbraak in Zandvoort. Bij die man die een vriendje had. En het vriendje die heeft allerlei dingen op zijn account gekregen, waarvan 25 jaar later bleek
toevallig bij een interview met mij dat dat allemaal niet waar is volgens hem. En dat dat gewoon verzinsels zijn van vervroegsen. Nou, dat, ja, daar heb ik ondersteunend bewijs van. En dan zeg ik, ja, waar zitten we nou naar te kijken met z'n allen? Nou, er zijn er de hoofdrolspelers, die hebben hem altijd gepromoot. Ik ook. Ik steek echt hand in eigen boezem. Ik geloof hem. Ik heb ademloze interviews met hem gehad. Ik ben 2 keer naar België gereden waar ik hem gesproken heb. Ja, die je denkt, nou, dit is de club die het gaat doen. De man die het gaat doen. Maar ja, dat zegt hij al 25 jaar. Oh, dat klopt. En ja, toen ik vragen begon te stellen, ja, toen moest mijn strot eraf gewoon. Toen moest ik onthoofd worden, ik moest opgezocht worden. En, ja. Zal ik jou gewoon, wat mij echt overkomen is, hè? Ja. Want dit is toch theetafel of koffietafel praten. Ja, ik snap hem. Ik kwam in die tijd vaak in ruige kroegen en ik ontmoette daar een vrouw. En die, ik viel voor haar. Mm-hmm. En nu helemaal geen seks. Ik heb nooit met haar seks gehad. Hè. Gewoon geen gekke dingen. Ik viel voor haar. Ja. En zij hield van roken, wiet roken, alcohol drinken. Echt een wild bitch was het. En een kleintje, echt heel mooi. Een brunette. Met prachtige, mooie, grote ogen. En die vertelt mij dat zij geboren is in Arnhem. Ja. Ik zal niet de straat noemen. Maar ze hadden daar 4 appartementen. Mm-hmm. Hun vader. Mm-hmm. Die kon dat betalen. Mm-hmm. En die was het hoofd van een schoonmaakbedrijf. Mm-hmm. En die hebben de schoonmaak gedaan bij de KNMV. De Koninklijke Nederlandse Motorvereniging. Ja. De Hells Angels, hè? Van Arnhem. En haar vader, die heeft daar schoongemaakt, terwijl die deed. Maar wacht even, KNVB of Hells Angels? KNMV, Koninklijke Nederlandse Motorrijders Vereniging. Okay. KNMV, ik weet het gebouw. Inmiddels is het opgeheven. Ze willen van die motorrijders af. Ja, weet ik. Maar vertel verder, want ik zit op het puntje van mijn stoel. Ja, haar vader werkte daar, terwijl die directeur was van dat schoonmaakbedrijf. Ja. Dat kan niet. Daar zit een economische discrepantie tussen. Hoe kan je als directeur van een schoonmaakbedrijf gaan schoonmaken bij de KNMV... En je hebt 4 appartementen. En dan heeft hij ook nummer 12, dat huisnummerbordje, weggehaald. Laat hem weghalen. Dus nummer 12 bestaat niet. Dus 11 tot en met 11, 12. 12 is niet meer. 13, 14. Dat is allemaal van hem. Ja, ik snap het niet. Ja, dat snap ik ook niet. Nee, maar waarom kan dat niet? Hij is directeur van een schoonmaakbedrijf. Hij heeft 4 appartementen en hij maakt schoon bij de KNMW. V van vereniging. Ja, dat doe je niet als directeur. Als directeur heb je mannen of vrouwen die maken voor jou schoon. Nee, als je een eenmansbedrijf hebt. Ja, als je een eenmansbedrijf hebt, kan je geen 4 appartementen kopen. Dan mag je blij zijn met een kotje op de hei. Of ergens op de Bult. En dit was in een mooie straat. En die vader, die was dan uiterlijk Jehovah's getuige. Dit wordt echt een horrorverhaal, hè? Jehovah's getuige. En haar moeder ook. Nou, tussen mij en haar schiep dat gelijk een band. Want ik heb hier 3 Bijbels liggen. Ongelogen. Ik tover ze tevoorschijn. En zij heeft haar Bijbel ook meegenomen. En die had ze helemaal aangekleurd en dingen onderstreept. En, ja, Jehovah's getuigen all over the place, hè? Hmm.
En ze vertelde mij, ja, daar hij komt. Ze vertelde mij dat zij, toen ze een jaar of 6 was, door haar vader werd meegenomen naar een keldercomplex. En daar werden voor haar ogen kinderen vermoord. Haar vader heeft seks gehad met haar. Ook andere ooms en tantes. Ooms dan. Ja, en de tantes waren er gewoon bij. Zij vertelde mij dat ze in die tijd dacht, okidokie, ik moet oud genoeg worden en dan overleef ik dit wel. Want de kinderen worden vermoord. Dit heeft zij mij verteld. En hoe weet je dat ze niet gek is? Ja? Ja, stel maar een vraag. Nou, hoe weet je dat ze niet gewoon gek is? Okidoki. Zij is zo gek als een deur. Mm-hmm. Op een avond belde ze mij en ze vertelde dat ze was in een kroeg hier om de hoek. Dat verhaal heb je me verteld, toen ben je er naartoe gegaan. Yep. En toen kwam er een hele enge man. En die zei, kom mee. Ja. Dat is een aanwijzing. Hè? Het is bijhangend bewijs. Ik wil maar zeggen dat Babylon is... Ja, het is... Het is. Ik ken een jongen en die gaat naar een Satanskerk. Nou ja, weet je wat het is, Perry? Misschien denk ik wel van ja, ik weet wel veel op dat gebied, zeg maar. Maar ik blijf toch altijd doen alsof het niet zo is. Waardoor ik toch meer bewijs wil zien. Maar ik weet diep in mijn hart hoe erg het is. Weet je wat hen altijd zeggen? En die zeggen ook, het voelt straks nog smeriger dan wij ons met z'n allen hebben kunnen voorstellen, zegt hij altijd, weet je wel. En dat geloof ik ook. Dat geloof ik ook, dat het gewoon echt heel ernstig is. Maar dit is geen vrolijke uitzending, hè, trouwens. Ja, nou, dat weet ik eigenlijk niet, mijn lieve schat. Of moet ik jou met de I Ching op je hoofd gaan mappen? Ja, ik ben helemaal helemaal uitgeblust door dit onderwerp. Ik heb een leuk bruggetje. Kom maar op. Om te gieren. Dat is zo, maar ik ben heel slecht in namen. Mensen die me goed kennen, die weten dat ik data en namen moet je... Dus ik ga me er ook niet aan wagen, want ik kan zomaar een onschuldig persoon erbij slepen. Maar er is dus zo'n man en die heeft een verhaal verteld dat hij bankier was. En dat hij dit soort dingen allemaal gezien heeft van kinderen. Zijn naam ben ik ook vergeten. Ja. Nou, het was zo ongeloofwaardig dat zelfs onze migakat het gewoon te gortig vond. Zelfs, weet je, die club die zelfs dacht nou... Maar nu heeft hij dus... Oh, dit is leuk, Perry. Heeft hij iets opgericht, dat heet de Blije Bank. Ja. En, nou, wat nou zo leuk is, dat omdat hij weet hoe het in dat wereldje er aan toe gaat, hij is klokkenluider, en nu gaat hij het beter doen. Dan moet je opletten. Nou is er opeens een interview, ik heb ooit een keer hier iemand gehad, die een heel verhaal, bla bla bla, ik ga geen namen noemen, maar die interviewde hem, en toen... dit moet ik niet zeggen. Kan dit eruit? Kom op, niet zo homo-achtig. Theetafel, koffietafel. Ja, nou, het was een homo, maar goed. Maar in ieder geval, dus die ging die man, die bankier, die met zijn Blije Bank, ging die dus interviewen. En het enige wat die man zei van de Blije Bank was... we gaan de eerste website, en als de website in de lucht is, wordt Engelstalig en allemaal een bank, van Blije Bank website. Weet je, allemaal dit, dat, maar het moet allemaal internationaal. Ik ga internationaal lezingen geven, we gaan internationaal. Ja, en die interview helemaal, goed hoor. En toen zei hij, weet je, hoe is het met je Engels? Oh, zegt hij nou, I speak English very well. En toen gingen ze gewoon een half uur over in het Engels. Nou, ik dacht, dit is echt, wat is het voor een debiel gedoe? Maar toen werd er ook gevraagd van, ja, maar waarom heb je dit verhaal verteld van die satanische dingen? Hij zegt, ja, nou ja, ik dacht, dan weten de mensen dat.
Maar je gaat natuurlijk niet je centjes brengen bij de blije bank. Oh ja, nee, dat was het resoneren. Ben ik er nog of niet? Ja, het is ademloos te luisteren, mijn schat. Resoneren, dat was het. Hij had het over, ja, en als we resoneren, dan kunnen we samenwerken. Dus hij zegt, als we resoneren, dan mag u uw centjes op mijn blije bank zetten. En dan zal ik me daarover ontfermen. Dan moet je eerst resoneren. Bah. Nou, ik denk, Bah. jongens. Is dat emiratenband die dan wel rijk wordt? Echt, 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 echt. Hoe heette Maar die ja, nee. homo? Hoe heette die fan? Die heeft echt zitten huilen bij dat interview met Irma Schiffers. Iedereen weet het toch, dus we mogen die naam gewoon noemen hoor. Dan zat hij gewoon te janken. Ja, ik moest een eed afleggen dat ik helemaal slecht zou kunnen zijn. En dat heb ik toen gedaan. En toen heb ik dingen gezien. En nu ben ik van Christus Jezus. Ik ben Nou, gewoon dat een is op nep zich. christen. Ik vind het een nep christen. En nu zwijg ik weer, maar een nep christen. Nou ja, stel dat het waar is, dan vind ik nog steeds niet dat hij op het idee moet komen om de blije bank op te Nee, richten. waarom? Ik zal je nog sterker vertellen: er is nog zo'n mafkees, en daar ga ik ook de naam niet van noemen, want die stuurt overal politie op af. En die zit al jaren aan de grond en heeft echt geen cent te makken. Dat gun ik niemand, maar dat is nou eenmaal zo, dat is gewoon bekend. En die heeft dan opeens een website gelanceerd en die neemt jouw hypotheek over. Ongelogen, hè? Oh. Ja, dus moet je je voorstellen, iemand die helemaal aan de grond zit, die amper te vreten heeft, ja, die gaat jouw hypotheek overnemen. Wat kost Dat dat is eigenlijk? wel, weet ik veel. Mooi, nu zit je mooi laag met je stem. Nu zit je precies op het niveau waar ze Margaret Thatcher naartoe wilde halen. Want Margaret Thatcher heeft stemtraining gehad, hè? Oh, Onder echt? de. Ja, je moet laag spreken. Ah, ik ben echt puur Ja, natuur. nu zit je weer lekker zo laag. Dan kom je tenminste een beetje overdenderend over. Jongen, wat een wereld. Maar Ja. snap je de absurditeit gewoon? Het is En zo kan ik nog gebelachelijk. even doorgaan. Er is nog zo'n mafkees uit het wereldje. Want ja, ik vind het zo fascinerend. En dat is een oude man en die verkoopt zichzelf als juridisch advies. En dan kan je inbellen voor €1 per. Je kent de sekslijnen toch van vroeger? Nou, dan kan je nu inbellen, euro per minuut. En hij gaat jou dan helpen met Oh, echtscheidingsproblemen, oh alementatieproblemen, dat leuk. soort dingen. Wat Ja, aardig maar van hem. wat doet die paardenlul, om het maar even te zeggen? En dat Die is een neemt een. compliment voor een homo. Dan gaan we door, ja. Ja, die neemt dus een foto van een advocaat waarvan hij denkt dat niemand weet wie het is. Als reclamecampagne, alsof hij een hele helemaal officieel juristisch kantoortje. Maakt niet uit. Maar toevallig ken ik die advocaat. Dus nou, je kent ik reageer. Ik zeg, joh, Hallo, ik zeg, ja. werkt hier en die bij jou? Nou, Ah dan kunnen ja. ze hier gewoon schieten, Perry, echt. Ja, natuurlijk. Ja. En niemand reageert. Dus nou ja. Zo, de witte of die euro per minuut voor gescheiden vrouwtjes, viezerik. Maar goed, Ik vind grappig hè? trouwens dat de gescheiden vrouwtjes helemaal geen hulp moeten krijgen. Nee, gewoon lekker dood laten gaan. Nee hoor, grapje. Yo, ik ben zo zat allemaal, dat gezeik. Maar je wordt in een maling gedaan waar je bij zat, dat bedoel ik. Maar de mensen denken niet na, de mensen roepen: oh, weet je, dat is mijn fascinatie. Even een grap te maken. Ja. Misschien zijn Joden wel zo slim, omdat Joden vooral weten dat ze bij de neus genomen kunnen worden. Nou, die heb je vast niet zelf verzonnen. Ja, die heb ik wel net verzonnen. Oh, echt? Oh, Ja, geestig. geestig, Ja. ja. En die arme verfloesem. En laten we het even hebben over Micha Kat. Ik vind dat zo droevig. Waar is die Ja, is man mee het. bezig? Ja, dat is de hamvraag, weet je? Al ook Mag ik 25 jaar, even weet ik veel. Ja. voor de kijkeraars hè, de vraag te verduidelijken? Mira heeft Micha Kat aan het woord gelaten tijdens een of andere koninginnen- of koninginnesdag of zo. En toen dus zat Micha een broodje te eten. En te smakken. Oké, okay, nu maar.
Dat wist ik helemaal niet eens. Wel, jij Wat hebt voor toen het gezegd, wat ben je aan het doen? Ben je een broodje aan het eten? Ja, zei Micha, ik ben een broodje aan het eten. Mag dat? Het is zo belangrijk wat wij gaan doen. Ja, ik ben een soort van olifant. Ik ben vrij goed van geheugen. Je gaat niet een broodje eten terwijl je een radio-interview doet. Nou, als dat nou alles was met Micha Kat, dan zou ik zeggen, oké. Oké, 1-2, 1-2. Ik heb een voorschot, een voorzet gegeven. En nu jij, kom op, maak hem af. Ja, het ja, heeft ik geen hoef hem niet enkele... af te... Nee. Ja. Ja, ik, Tackle het hem, enige wat ik, tackle hem. wat ik... Gewoon tackle hem. Gewoon, je mag Nou een ja. tackle doen. Ik, het enige wat ik daarover kan zeggen is dat hij ontzettend intelligent is, ontzettend geestig, ontzettend attent, ontzettend grappig. Maar hij is te intelligent voor de dingen wat hij doet. En dat is de grote hamvraag wat mij betreft. Weet je, allemaal onzin dingen zeggen en roepen en overnemen, waarvan die, ja, als hij ook maar een beetje hersens zou hebben, gewoon weet dat het gelul is. Ja, en wat ik vooral vind van En Micha. hij heeft heel veel hersens. Een hele intelligente man. Mag ik Dus even? ja, Ja? dat was het. Ja, ik heb gekeken naar die website van Micha Kat. En dan doet meneer eventjes een opname maken in een trein. Dan is hij van Glasgow naar Edinburgh of zo. Of Edinburgh. Ik ben onderweg, ik zit in Ierland en hier heb ik de krant. Ja. Ik vind het. Ja, ik vraag me altijd af of hij ooit eens een doekje over zijn beeldscherm haalt. Er zitten allemaal witte spetters op zijn beeldscherm. En ja, iedereen ziet dat. En dan denk ik altijd, ja, wat is dat? Weet je wel. Het zit er al heel lang. Allemaal vieze witte spetters op zijn dinges. Maar ja, ik weet het ook niet. Ik Ja, weet ik het vind het niet. wel heel pikant wat je nu insinueert. Nee hoor. Nee, ik Nee, weet nee, het nee, niet. totaal niet. Maar heb ik er nog één? Even voor de kijkeraars. Ik verdenk Micha Kat ervan dat hij een pop is van de poppenspeler. Hij krijgt gewoon geld. Hij wordt uit de wind gehouden. En dan moet hij precies vertellen waar het niet over gaat. En vooral heel ingewikkeld doen over zijn weet ik veel wat. Ja, ik ben Micha Kat, net als Alex Jones. Ik zit behind the enemy territories. Ik ben ondergedoken. Ja, en onderwijl, wat deed hij ook alweer bij dat hotel daar, bij die rivier daar in Duitsland? Wijvenneuken, toch? Ja, dat doet hij gewoon tussendoor. Maar, ja, dat is gewoon ja, voor de gein natuurlijk. Dat is gewoon voor de gein, ja. Nee, ja, nee, nou, kijk, ik hou me bij de feiten, zeg maar. Dus dan kan ik een paar feitjes fijn. Noemen. Oh, heerlijk, mijn hart gaat bloeden, ja. En dan is er een feitje dat er een opname is van een printscreen, want hij maakt altijd filmpjes van zijn computer. En dan is er op een gegeven moment een printscreen van een Skype-gesprek. En daarin is er iemand die hem een zwart boek aanreikt over een politicus. En dan zegt hij van, dan moet je daar even over schrijven. Hier heb je het zwart boek. Ja, dat is wel gek. Dat zijn betaalde opdrachten. En hij heeft toen met dat loterijverlies, dat ook zo'n zwendel. Dat is echt om je dood te lachen, Perry. Maar het is een ander verhaal, hoor je me nog? Want ik kijk het een naar het ander. Ademloos aan het luisteren. Ja, nee, ja, van loterijverlies. En daar heeft hij toen ook min of meer toegegeven. Of in ieder geval was dat wel duidelijk dat hij daarvoor betaald kreeg. Om dat te doen. En nu met Rob Scholten, die ik een heel warm hart toedraag, zou het ook gewoon niet gek zijn dat hij geld krijgt om de gemeenteraad van Den Helder helemaal kapot te schrijven. Ja, ik weet het niet. Maar soms schrijft hij dingen die echt pertinent onjuist zijn. En als je hem dan een mail stuurt, ja, hij zal nooit iets weghalen. Hij zal nooit, nooit, nooit. Maar... Dus ja, dan denk ik, ja, oké, heel gek. Nou, in 2005, toen de moeder van mijn kind, bedoel ik in overdrachtelijke zinnen, dat was voor mij het breekpunt. Toen zij
openlijk ging fornicaten of overspel plegen en ze zei eat shit. Ja? Toen kwam ik achter het feit dat die aanslagen van 11 september, wat ik tot die tijd geloofd had als het eerste beste schaapje, dat die ook niet klopte. Dus ik had twee problemen. Wat had zij gedaan? Wat had zij gedaan en wat hebben jullie gedaan? Nee, ik zeg, dat had zij gedaan. Wat bedoel je? Nee, ga maar door. Oké. Okay. Toen ging ik op zoek naar waar die shitzooi vandaan komt. Mm. En dan kom je op websites terecht, zoals Alex Jones en Jeff Ramsey en Jordan Maxwell. Michael Tessarian en nogal wat meer van die wauwelaars. Die geen Bijbel lezen, overigens. Er ook niet uit citeren. Daar geen grondlage op hebben. Maar in de ruimte lullen. Het zijn allemaal antisemieten, dat vind ik ook zo interessant. Dat maar is, even, ja, dat ja, is ja, echt ja. Niet exact. Te exact. Allemaal stuk voor stuk. Al gaat het over de gezondheid, of het gaat over de media, het maakt niet uit. Het gaat over de advocatuur, het gaat over alles. Zeiken over Joden. Die zitten er altijd achter. Weet je trouwens dat ik 1/16e Jood ben? Nou ja, leuk. Maar je ziet er wel uit, je zou zo Verdoor kunnen gaan voor Jood. Je zou er zo verdoor kunnen gaan. Mijn neus is groot genoeg om beetgenomen te worden. Ja. Mm. Ja. En ik heb dus ook die antisemitische meuk, heb ik ook allemaal geluisterd. Dr. David Duke. Ken je die homo? Ik heb ook heel veel, maar ik ben er echt... Echt waar, te... heb je wel eens daar geluisterd? Naar de... Ja, niet dat ik zo weet, nee. Die heeft, heeft blond... Hij is anders dan Geert Wilders in die zin dat ik geloof dat Dr. David Duke echt blond haar heeft en echte blauwe ogen. En hij heeft ook toegegeven dat hij vreemd gegaan is. Dr. David Duke die zeikt over Joden, jongen. Dat is allemaal. Dat is echt verschrikkelijk. Ja. Ja. Ken jij die film Adolf Hitler, The Story Never Told? Vast. Nee, je kent hem niet. Echt niet. Ik heb hem mijn dochter, die film, heb ik mijn dochter door de strot geduwd. Een kiekenor. En ik was onwetend, maar dat was katholieke shitzooi. Dat is wel anti-Joodse rommel. Want dan wil je weten wie de schuld heeft. Nou, dat zijn de Joden. Hmm. Ik heb het Nina laten zien. En daarnaast, er waren allemaal historische beelden en best grappige muziek. Dus zo erg was het niet. En het waren 26 afleveringen van 16 of 12 minuten per keer. Kun je nagaan. Hmm. Die katholieken hebben poen genoeg, hè. En dan met Joden afzeiken. En waarom doen ze dat eigenlijk? Heb je enig idee? Ja. Waarom worden de Joden altijd afgezeken? Ja, ik denk dat het met Jezus te maken heeft. Omdat ze Jezus vermoord hebben, zeggen ze. Maar dat is veranderd. Dat hebben ze teruggedraaid. Ho. Jezus is vrijwillig gegaan. Maar zeggen de katholieken dat ook? Nee. Nee. De katholieken maken daar een of ander publiek drama van. Met lekker veel porno erin. En kijk vooral naar die katholieke kuddefilms. Zoals de dingen zoals The Passion of the Christ. Van Mel Gibson. Mm-hmm. Moet je die eens kijken. Wat die portretteren van een Jood. Christus Jezus, dat was de Jood, die zei, fuck you, priesters. Maar volgens mij is het daar begonnen. Ja. En daarvoor al, want het volk gods, en dat is geen genealogie, overigens, naar mijn mening.
Want de Marokkanen die mogen van mij ook christen worden. Of van het volk gods worden. Dat maakt meer doet. Lange negers, welkom. Die dikke... Van die Afrikaanse vrouwen. Die zo'n bol gezicht hebben. Ja, kom maar bij. Kom maar bij. Ja. Van die hele lange, dunne jongens. Heel mager. Ja, kom erbij. Maar het was Mozes die de wetten opgeschreven heeft. Want met deze wetten, de 10 geboden heet dat, dan ben je verlost uit de slavernij. Ja. Klaar. Mm-hmm. Gewoon deze dingen. Ik heb het nog even nageteld vandaag. 8 negaties. Dus 8 dingen van niet dit, niet dat, niet zus, niet zo. En 2 dingen van wel doen. Mm-hmm. Zo is. En dat snapt toch echt een kind hoor. Zo moeilijk is dat niet. Nee. Weet je wat ik dan stom vind? Het protestantisme. Nou wat ik eigenlijk wil zeggen is dat ik vind dat... ik vind geloven in God vind ik heel erg goed. Geloven in niks vind ik ook prima. Maakt me allemaal niet uit. Alleen waar ik afhaak... Correct gezegd, ja. Waar ik afhaak is als het met allemaal angst en dreigementen te maken krijgt. Ja. En dat is... Ja, in het Jodendom is dat niet zo, in het Oude Testament, weet je wel. En het is net alsof het Nieuwe Testament dan... Ja, vanaf daar werd het opeens allemaal met... Oh, en dit, en als je dit niet doet, en als je dat niet doet... Nee, terwijl dat niet ook... Niet helemaal, hoor. Nee, ook heel veel mooie dingen, maar... Dan denk ik, ja, dat geloof ik dus niet. Dat God alles ziet, ook als je op de wc zit en als je zwart geboren bent, als je goed in Jezus Christus in je hart laat, word je vanzelf blank. Dat, ja, weet je wel? Die kritieken, die wil ik dan graag eventjes weten waar ze staan. Want, weet je wat die katholieken hebben gedaan? Die hebben de scriptos receptos, zo heette dat. De ontvangen geschriften. Die waren geschreven in het Hebreeuws en in het Grieks. Mm-hmm. Het Grieks was in die dagen het Engels, wat we nu noemen, de omgangstaal. De mm-hmm. internationale taal. Mm-hmm. Hebreeuws, dat weet je wel, dat is Joodse taal. Mm-hmm. Ja. Dat is overgenomen door die Babyloniërs. Mm-hmm. In 324. En die zeiden, er was allemaal koekjes geregeld en bedjes geregeld en toiletten en dakjes en een concilie belegd. Daar hebben ze jaren over gedaan. En alles vertaald in het godverdommese Latijn. Mm-hmm. Wat geen hond kon lezen. Mm-hmm. Die katholieken die dachten, ha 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 ha. Want militaire overheersing, dat lukte niet zo goed. En dan gingen ze overheersen via het geloof en het geld. Het geld in de gaten houden, al het geld is van ons, het geloof is van ons, en tjoeke de tjoeke de tjoeke, en jullie zijn een stelletje goyim. Om het maar even op zijn Hebreeuws te zeggen, hè? En daar kwam een opstand tegenop. En dat is gebeurd in het begin van de 16e eeuw. Met Martin Luther. En daarna heeft er kwam een protestantse beweging tegenop. Een punk, zeg maar. Een punk tegen die katholieke gekkigheden. Maar je moet goed begrijpen dat in de tijd van Christus Jezus had het volk Israëls last van die katholieken. Laten we eerlijk zijn. Wat we nu de katholieken noemen. Degene die de baas zijn van ons geld en de baas zijn van ons geloof. Mm-hmm. Daar kwam Christus Jezus tegen in opstand. En hij offerde zichzelf op en hij pakte en passant mee en zei, ik heb bij deze jullie zonde vergoed. Mm-hmm. Jullie hoeven je niet meer schuldig te voelen. Dat is nergens voor nodig. Gedenk het feit dat ik dat gedaan heb uit vrije wil. Dat is het christendom. Dat kon niet anders. Dat heeft Daniël voorspeld. Daniël staat in het Oude Testament. Mm-hmm.
Die heeft zo'n profetie gemaakt. Het is zoveel weken keer zoveel plus weken. Maar het is een profetie. Dat was geïnspireerd door de Heere Heere. De Vader van Christus. En die zei, daar komt hij. En Daniel ging down. Daniel is uit vrije keuze meegegaan naar Babylon. Lees je geschrift. En heel, weet je, wat zo grappig is, dat Joodse mensen, die worden verboden om het boek Daniel te lezen. Pourquoi c'est ça? Nou, dat heb ik nog nooit gehoord. Niks, volgens mij is niks verboden waar, te lezen. Echt waar, wel. Joodse mensen, die hele strenge, wordt verboden om het boek Daniel te lezen. Daniel en de leeuwenkuil. Ken je dat verhaal? Nee, dat zegt niks. Oh, je weet het niet, oké. Nee, ik zeg dat zegt niks, zei ik. Je weet het verhaal wel? Nee. Oké. Het ging als volgt. Het volk Gods, dat wist van het woord, kreeg dat land, dat avondland, wat wij nu Israël noemen. En hun aristocratie bakte er niks van. Toen kwam Babylon. En die hebben al die aristocraten afgevoerd naar Babylon. Hmm. By the rivers of Babylon, where we sat down. Yeah, we wept when we remembered Zion. Dit staat letterlijk in de Koning Jacobus Bijbel, hè? Mhm. Ja, dat wist ik wel. Haile Selassie, die heeft het daar ook over gehad. Ja. En Daniel, dat was een profeet. En die had nergens wat mee te maken. En toen die Babyloniërs kwamen, wilden ze alleen maar die aristocraten te grazen nemen. En die landbouwers, ja, die mochten gewoon blijven ploegen, hoor. Ja, ga maar sinaasappels verbouwen, maakt niet uit. Weet je. Wij zijn jullie nieuwe baas. Wij zijn van Babylon. En al die klojo's, die gaan mee. En Babylon, Daniel, ging uit eigen keuze mee. Ja. Heel heftig, man. Uiteindelijk heeft hij dus profetieën geschreven. Hij werd gestraft. Hij werd in een kuil geflikkerd met hongerige leeuwen. Want jij klootzak, jij bent een profeet. En daar in Babylon hadden ze priesters bij de vleet. Ja. Wat moet jij? Homo. Die werd in een kou geflikkerd met leeuwen. Ja. En s'morgens was hij. En s'morgens deed ze de klep open. En daar stond meneer Daniel. En die zei, hallo. Maak de leeuwen niet aan het schrikken, want ik ben net aan het praten. Dat is ook zo goed, hè? Want Nebuchadnezzar was in die dagen de heerser. En dat is historisch vastgesteld. Dit is Oude Testament, hè? Ja. Nebuchadnezzar had een droom gehad en die werd zwetend wakker. En die riep al zijn priesters, die fijne, duurbetaalde Joris Demmings, die nono's. Goed zo! Hij riep al die Joris Demmings naar hem toe. En die zei, wat betekent mijn droom? En de eerste Joris Demmings, die zei tegen hem, van nou, wat heb je precies gedroomd? Mm-hmm. Oké, zei Nebuchadnezzar, onthoofde, klatsch, die was dood. En de volgende ook, iedereen ging stotteren. Want hoe kan je een droom voorspellen, uitleggen, zonder dat je weet wat die droom is? Mm-hmm. En al die priesters. Tegenwoordig zou je dan die priesters bij de McDonald's afleveren, uitgebeend en wel. Ja. Maar toen was Daniel aan de beurt. Mm-hmm. En Daniel zei, geen enkel probleem, ik weet het al. Jij hebt gedroomd van een beeld. Met een gouden hoofd
En koperen borstplaten, whatever. Hè? En de voeten zijn van ijzer en leem. Dus je bent wel heel mooi in je grootsheid. Maar je voeten hebben geen grond. En dat maakte jou bang. Daniel is een geweldig boek. Ja, geweldig boek. Mooier dan de sprookjes van Grimm. Ja, ik komt wel weer een tijd dat ik... Ja, ik luister naar je adembenemend. Het zit allemaal in een ander vakje bij mij. Ja, ja. Ga je naar de... Wanneer ben jij... Ga je naar de synagoge? Nee. Niet. Ik ben er wel geweest, als dat de volgende vraag zou zijn. Je bent er, oh ja, je bent er geweest. Ja. Jawel, jawel. Vertel eens, dan, hoe was dat? Ja. Heb je thee gekregen? Nee. Oh, ja. Dat was maar een vraag, hoor. Ik vind het gewoon prachtig. Ik vind het zo prachtig dat ik het gewoon in het dagelijks leven geen ruimte heb voor zoveel prachtigheid, snap je? Prachtigheid eet ook heel veel tijd en energie. Dan geloven, ja, dan krijg je het weer terug. Nou ja, ik moet gewoon... Ik ben gewoon te druk om... Ik weet niet, het is een slap excuus misschien, maar... Nee, dat ben ik niet mee. Ik kan jou verexcuseren. Liever doe jij dat voor jezelf. Maar ik kan het je vertellen waarom je dat niet doet. Je bent een gelover. De enige reden waarom je er naartoe zou willen gaan, is omdat je gelovig bent. Ja, waar of niet? Jawel, maar nee, eigenlijk niet. Want ik geloof gewoon vanuit mezelf. Ja, precies. Dus je hebt een geloof en daarom zou je naar de synagoge kunnen gaan. Het is zeg maar een soort feestje wat er dan... Ja, het is meer het beleven met andere mensen of zo. En ja, ik heb daar... Ik moet heel hard huilen ook. En als ik ergens een hekel kan hebben, dan even, huilen. Even wachten. Ja, ik moet ook heel hard huilen soms. Wanneer? Als ik Hebreeuwse gebeden hoor. En ja, daar heb ik niet altijd zin in, want ik huil nooit verder, zeg maar. Ik ben Mira en ik huil niet. En dat wil ik dan graag zo houden, snap je? Ik vind het zo mooi allemaal. Nu ben ik echt stom verbaasd. Ja, nou ja, het is echt heel erg. Ja. Dit had ik niet verwacht, hoor. Nee, ik ook niet. Weet je wat? Dit moet ik echt even verwerken. Verwerken, ja. En zal ik ook eens iets vertellen wat ik ook zo mooi vind? Want mannen en vrouwen zijn gescheiden. Dan zeg je, oh, onzin. Iedereen zegt al onzin, maar ze vragen nooit eens, ja, waarom is dat? Nooit is hoezo. Ik heb van mijn oude tante geleerd altijd vragen hoezo. Dus stom, man en vrouw apart. Nou, de vrouw zit dus boven. Maar dat is heel fijn, want mannenenergie en vrouwenenergie zijn verschillend. En het is gewoon heel fijn om niet je te laten afleiden door mannelijke energieën. Want het is echt iets anders dan vrouwenenergie. En ik denk dat er ook mee te maken heeft dat je makkelijk van de trap je kinderen in de gaten kan houden. Want die gaan natuurlijk ook niet mee. Mocht het zo zijn. Dus dat ik het heel mooi vind. En één dag per jaar gaan de mannen dansen. Met de Torah rollen. Nou, dat is fantastisch, vind ik dat. Ik zit even heel hard na te denken. Want je hebt zoveel verteld in één keer. Ja, hè? Ja, kunstig. Ook voor degene die hier naar luisteren, dat je hier even over nadenkt. Hier kan je niet zomaar een oordeel over hebben. Ik vind het ook, ik vind eigenlijk elke cultuur prima. Als die maar correspondeert met het Oude Testament. Punt. Nou, ik moet wel eerlijk zeggen, maar ja, dit is echt de. Ja, ik moet.
Nee, dit kan ik niet zeggen, want dit komt Ach, je openbaar. wel, kom Ja, maar op. ik word gewoon gevierendeeld. Hoe Door doe je dat? wie? Ik regel zo een burgerwacht voor jou, hoor. Nou, dat is niet nodig. Ik ben Dan heb je beschermd. elke ochtend een mannetje voor de deur. Ja, nee, dat heb ik al. Dank je. Maar eigenlijk Gewoon, kan zeg ik nu dan wat gewoon ik. wat je wil. Oké, ik ga zeggen wat ik ga zeggen. Nou, eigenlijk vind ik het heel fijn als mensen in God geloven. Voor echt dat je echt op een dieper level kan levelen, vind ik het heel fijn als iemand in God gelooft. En dan maakt het me niet uit wat voor God. Maar ik heb wel gemerkt gedurende het leven dat je hoeft het er nooit over te hebben. Maar als je weet van elkaar van dat je daarin gelooft, ja, vind ik wel fijn. Atheïsten zijn altijd heel boos. En zeker als er ooit ter sprake komt dat ik wel in God geloof, dan worden ze heel boos. En ze blijven er maar op terugkomen. En ze willen bewijs. Ja, ik wil ook heel graag bewijs van alle dingen. Maar het geloof in God kan je gewoon niet. Je voelt het of je voelt het niet. Ja, Of zo, weet precies. ik veel. Ja, ben je zo stom gelul. Het is een mop van twee stofzuigers, hè? Die Ach ene ja. stofzuiger die zegt tegen die andere stofzuiger: wat maak je een herrie? Ja, dan zegt die andere stofzuiger: mijn stekker zit in het stopcontact. Nou ja, Zo hard lachen dat de tranen over je wangen biggelen. Dat noem ik echt correcte humor. Iedereen tackelen, je eigen gedachten tackelen. nou ja, ik heb dus een vriend, een hele goede vriend. En die belt vaak, 's avonds. En dan lach ik zo hard, Perry, dat ik echt de ramen en de deuren dicht moet doen. Dat hoort echt de hele Oh, jij hebt straat. dat probleem ook gehad. Ja, dat heb ik ook gehad, ja. Echt met tranen over me. En dan ook gewoon daarna nog een paar keer als ik eraan denk of zo, zeg maar. Dat ik echt heel hard moet lachen. Maar dan is het zeg maar echt met geluid als ik aan de telefoon zit met hem. Oh, wat leuk. Ja, dat hoor je echt straten verderop. Maar het is zo gezond Ja. om te lachen. Ja. Lachen lijkt bijna wel op hoesten. Lachen haalt de chemtrails eruit. Keep on smiling. En vooral die beweging. Hè? En dat je van die buikpijn krijgt, omdat je Ja. buikspieren helemaal samenkrampen. En dan krijg je pijn in je buik van het lachen. Dat is Ja, zo maar goed. Dat is ik, ja. goedkoper dan de sportschool. Je kan Ja, ook naar de dat. sportschool gaan en je buikspieren trainen. Je kan ook gewoon gaan lachen. En dan je handen om je buik van oh. Voor de rest weet ik het dus ook niet. Dat vind ik ook zo'n fijne gedachte, hè? Dat ik het niet weet. Nee, ik weet het ook niet. Nee. Ik weet het ook niet. Ik geniet van alles. Ja. Serieus. En wat ik dan graag wil, is dat wij ons geluk, ons ongeluk, laat ik het zo maar zeggen. Want gelukkig, ik weet niet of jij gelukt bent. Jij weet ook niet of ik gelukt ben. Ik weet niet of ik gelukt ben. En jij weet, dat weten we allemaal niet. Maar we zijn niet ongelukkig. Nee. Punt. We zien de shitzooi. En ja, hoe ga je door shitzooi heen? Nou, manoeuvreren, dacht ik. En heel veel lachen. En heel veel lachen. En jij bent een vrouw en ik ben een man. En dan gaan we lekker samen lachen. Ja. En dan uitzendingen maken waar kinderen van 8 jaar naar kunnen luisteren voor het slapen gaan. Want dat mama is om 7 uur pas thuisgekomen van de A12. En nog eventjes veilige audio. Zo zie ik dat voor me. Of oudere mensen, maakt ook niet uit. Die geven dat ook wel weer door aan die kinderen. Ja, de mensen hebben geen tijd, hè, tegenwoordig. En ik vind dat Dat is slow onzin. talk vind ik Ach heel man. erg fijn. Ja, maar de mensen hebben echt geen tijd om 2 uur naar gelul te luisteren. Ik merk het ook. Ik heb nergens tijd voor, nergens geduld voor.
Het moet bij mij ook allemaal snel, hop, hup, duidelijk. Maar ja, zo'n beetje klissenbessen, ja, dat vind ik gewoon heerlijk. En dat heeft een waarde. Ik heb heel veel geluisterd naar het geklessenbest van Alex Jones en David Icke en Ik word Michael doodnerveus van Tse. die man. Oh. Het Trek me gaat echt om niet aan. waardevol geklessenbest. Ja. Dat is het eigenlijk. En pauzes zijn heel belangrijk. By the way. Ken jij Adam Curry? Die heeft nou zo'n radioshow op het internet. Ja, No 100 Agenda. jaar. Huh? Al 100 jaar. Hij heeft het allemaal echt voorspeld, heel goed, lang geleden. Hij praat heel mooi Engels. Ik, zeg maar, toen ik jong was, toen ik 16 was, toen was hij echt het allerknapste vent in heel Nederland. Dus ik heb altijd een beetje rare smaak dat hij dan nu. Ik kan het gewoon niet loszien, dus ik luister niet. Wacht even, Nee, dit is nee, gewoon nu, zo. nu, nu wordt het te sexy. Wacht, nee. Ik moet er helemaal bij hollen. Ja, nou ja, zeg maar, vroeger, weet je, als je als pubermeisje, dan heb je toch van die mensen die bekend jij zijn, was waar echt 16. iedereen, nou, jonger Jij misschien. luisterde naar Curry en Van Enkel. Ja, die Adam Curry, die vonden we allemaal heel knap, heel knap. Ja, misschien wel de eerste man waarvan ik zag dat een man dus inderdaad heel knap kan zijn. Ja, toch wel. Ja, zoiets, ik weet niet hoe oud je Eindelijk, dan eindelijk. bent. Dank u, Ja. mijn heer, een Niet als de aanbiddelijke man. jongetjes in je klas, weet je wel. Niet als de jongetjes in je klas, dat zeg maar. Dat had ik met Adam Curry, ja. Ik heb met Adam Curry in Amstelveen gewoond. Oh, echt? Ja. Ik heb zijn biografie via Wikipedia naar voren gehaald. Ik heb 4 jaar lang in Amstelveen gewoond. En toen woonde hij daar ook, maar toen was hij... Hij is jonger dan ik. Ik heb hem nooit persoonlijk ontmoet. Maar hij woonde toen in Amstelveen. Daar heeft hij Nederlands geleerd. Zo de knetter. En hij kan keurig Nederlands. Ja. En hij heeft nu met die No Agenda, met die andere man, weet je dat toevallig? Maar maakt niet uit, schiet ons zo dadelijk wat er binnen. Heeft hij nou op het internet een show... En dan kan je betalen en dan word je de hertog van Gelderland. Je mag een ding indienen en dan moet je wel $120 via PayPal of je creditcard of zo moet je overmaken. En dan word jij genoemd de Doek of Noord-Overijssel of wat je maar wil. Daar maakt hij zijn geld mee. Heeft hij ook met die... Hij heeft die vrouw gehad en die heeft hem in de steek gelaten. Dat was een fotograaf. Die zat in de porno-dinges. Ja. De verheerlijking van het vrouwelijk lichaam. Zat zij in de porno-dinges? Ja, dat is... Achteraf bezien... porno is niks. Niks dingen. Ja! Ik heb echt geprobeerd... Om er een gat in te zien. Maar het zit er niet. En zijn vrouw was daarmee bezig. Dat weet ik. Dat heeft hij ook gewoon eerlijk verteld. Dat vond ik zo mooi aan Adam Curry. Dat hij praat dus punt 1 netjes. Geen overbodige woorden. Nou, ik pauzes laten vallen... Als je niet weet wat je moet zeggen, ik doe even toneelspellen, laat je een pauze vallen. Goed nadenken en niet invullen met woorden als you know en what not en I would like to say that. Oh ja, essentially. Adam Curry is de strijd aan begonnen tegen het woord essentially. Dat zeggen we niet meer. Oh echt? Ja, ik volg hem echt niet. Wat, hoezo? Wat is er aan de hand? Nou, het woord essentially is overbodig.
Eigenlijk, op zijn Nederlands. Oh ja. Eigenlijk, wil ik zeggen. Ja. Ja, hoezo eigenlijk? Ja, wat werk slaat met het in op? principe. Ja. Gebruik nemen van de airspace, de airwaves. Ja. Met niks. Ja. Maar dat is net als met in principe, hè? Dat is ook zo'n ontzettend Ook nutteloos zo'n woord. kutwoord, ja. Dat slaat helemaal nergens op. Ja, wat bedoelt u in principe? Nee, Ja. dat is zo. Ja, maar waarom zegt u dan in principe? Ja. Angstige woorden. Recht uitspreken. Orthodoxie heet dat. Oh, echt? Dat weet Ja. jij dan weer. Ja, dat weet ik dan weer. Weet je van een orthodontist? Ja. Ja. Ortho betekent recht. Orthogonaal, dat ken je ook wel, hè? Rechte hoek. Orthodontist, de donten, dat zijn je tanden. De orthodontist, die zet je tanden recht. Ortho is recht. Orthodox Okay. betekent rechte woord. Het is Grieks. Ja. In de Victoriaanse tijd, dat heb ik echt pas voor 2 weken geleden gezien, was het verboden om frases te gebruiken als Would you like to hear what I have to say? Ja, je kan niet nee zeggen. Gewoon zeggen wat je wil zeggen en voor de rest je muil houden. Lijkt mij. En wij moeten rekening houden als performance dat ons publiek ligt waarschijnlijk inmiddels onder een dekbed. Met een Ja, kussentje die al onder hun lang hoofd. afgehaakt, Die echt al lang. liggen lekker te slapen. Ja. Die denken, oh, wat een gouden hoer. En dan Niet te luisteren ze. geloven, ja. En dan gaan ze dat morgen weer luisteren. Dat doe ik ook hoor. Ik heb van die mooie uitzendingen gehoord. En die heb ik al, ik weet niet hoe vaak gehoord. En denk, kom op, ik doe hem nog een keer. Alleen die stem. Nou ja, er is dus een jongen die inderdaad radio maakt. En op een of andere manier, als ik hem opzet, ik viel echt gelijk in slaap. Want van, ja, moet je even naar luisteren, moet je even naar luisteren, moet je even naar luisteren. Ik heb het 4, 5 keer geprobeerd. Ik viel zo in slaap. Dat is toch goed? Ja, dat is niet Dat negatief scheelt bedoeld. CO2-belasting, mevrouw Ja. Mira. Ja. Nou Wel, ja, dit is wel ook ben je zoiets. blijft Dit lachen. gelul is echt voor als je gewoon ja, in bed ligt en echt helemaal niks van geluid of zo meer hebt. En dan kan je naar dit luisteren. Ja. Die nu je visite hebt, weet je. Ja, Perry en Mira, die waren op visite. En gewoon lekker achterover. Laten we even tantra yoga gaan doen voor de kijkeraars. Van, ga lekker achterover liggen. En voel waar je linkerkant ligt en waar je rechterkant ligt. En kan je een beetje heen en weer wiegen. Ja, en ga vooral op je rug liggen. Ik word weer ongeduldig. Oh. En heb je een kussen nodig? Dat is ook een vraag. Slaap jij met een kussen? Ben je aan het nadenken of is de internetverbinding weggevallen? Oh shit, de internetverbinding is weggevallen. Dat maakt niet uit, we gaan een Mira. Ja, daar ben ik weer. Nou, zegt het wel heel goed van je, hè? Ga achterover liggen en hop weg zijn. Ja, en weg was de internetradio. Maar de opname loopt door, hè? Oké. Okay. Ja, je bent aan het gesprek met een man. Ik heb allemaal kabeltjes, man. Ik zou er een foto van moeten maken. Maar ik heb echt iets heel slims verzonnen. Die van mij die loopt altijd door. Ik ben de worst nightmare. Ook van de Illuminati. Ja. Weet je dat ik bij de vrijmetselaars ben geweest? Ja, volgens mij wel. Ja, goed zo. Dat is die kleuters. Ik geloof meer in jou, in jouw volk of whatever je maar voorstelt. Want jij stelt iets voor, toch? Ik zie al die zullen. Hier is zo'n supermarkt echt zo lullig gemaakt in een kelder.
Ik snap niet waarom dat moet, maar dan moet je met de roltrap omlaag en met de roltrap omhoog. En ja hoor, af en toe doet de roltrap het niet. Ja. Ach, en het assortiment, dat is ook verschaald, hè? Ik stond er op die roltrap naar beneden. En dan komt er zo'n mokro en die zegt er, opzij ouwe. En die rent er gewoon zo langs, als een ubermensch. En ik, god zal me kraken. Ik had geen wapen bij me, ik had ook helemaal geen zin in een gevecht. Ik vond het ook heel erg lullig van die man, dat hij mij aanviel vanuit mijn rug, terwijl ik mijn bril op had. Jeetje, mijn kreetje. Maar de volgende keer is het raak, hoor. Waar ik ook trouwens een pesthekel aan heb, en even voor de mokro's onder jullie, noem mij geen kerel. Kerel, dat is een woord, dat gebruiken wij onderling. Net als tut hola. Of trut. Ja, toch? Of niet? En volgens mij kerel, dat staat in het Arabisch, betekent dat kinderneuker of zo. Ik gok het maar hoor. Maar... Ja, ik heb er geen last van. Alleen in het verkeer. Nee, jij niet. Heb ik wel last van asociaal rijgedrag. Ja, want dat wou je toch de vorige keer vertellen. Maar toen had je alleen maar je scooter geparkeerd. En die man zei, haal hem opzij. Ja, dat was gewoon een blanke man was dat. Maar ik heb ook wel eens inderdaad ruzie met Marokkanen in grote auto's. Dat is heel irritant als ik dan met mijn kind in de auto zit. En dan ga je heel agressief toeteren naast me rijden. En dan denk ik, nou, doe even normaal. Wat? Dat ik dan niet hard... Ja, sorry, nog een keer? Ja, als je niet snel genoeg optrekt of zo, weet je wel. Die mensen die haast hebben. Dan hebben ze wel tijd om naast je te gaan staan en een stomme bek te trekken. Oh. Ja. Weet je, dit is toch voor de humor, of niet, hè? Maar wat ja, is dat? Ja. Even over dat wapenvergunningsgebeuren, hè? Ik vind dat vrouwen voorkeur krijgen. Nee, maar ik ben gewoon tegen wapens. Ik had er al zoveel kapot geschoten als ik gewoon een wapen had. Kom ik vind op, niet, je kan toch ook die vooruit kapot schieten? Je hoeft het die vent niet als kapot wel. Te schieten. Echt wel. Jij kent mij echt niet van mijn boze kant. Ik ben altijd hartstikke leuk en aardig tegen jou. Schiet gewoon zo vooruit kapot. Dat jij ook leuk kapot. En aardig bent. Maar ik kan echt wel ontploffen gewoon. Ja, doe dat dan. Jij krijgt van mij voor je verjaardag niet. Een Volkswagen 21. Ik heb zo'n leuke discussie gehad met een. Zij werkte achter de bar en ze dronk geen alcohol. En ze was half Surinaams, half blank. Ja. Zij zag er mooi uit en ja, zij had kinderen, of een dochter in elk geval, één dochter. En die mocht wat haar betrof lekker uit hier in Arnhem. Maakt niet uit. Ja. Maar wel een pepperspray mee. Mm-hmm. Dat is toch logisch? Ja, dat mag niet, hè? Dat is verboden. Ja, wat is dat van onzin? Ja. Ah, kom op. Ik heb het gewoon zelf gemaakt. Zelf je eigen pepperspray gemaakt? Ja, met zo'n pompje. Dat hebben ze bij de Ethos en zo. Zo'n leeg pompje. Nu wordt het interessant. Ja, okay. Ja, dan maak je hoe doe je niks dat? Met... Ja? Ja, jeetje, ik weet niet, azijn en hele hete pepers en nog iets, weet ik veel. Ja. Zuur, dus zuur. Ja. Met pepers. Ja. Ja. Goeie azijn. Kan je gewoon vinden, wat is het beste recept? Nou, dat heb ik gedaan. Nee, je hebt het natuurlijk nooit nodig, maar ik ben gewoon blij dat ik geen wapen heb. Het zou echt niet goed zijn. Ja, ik vind wel dat alle vrouwen moeten beseffen dat ze net als mannen verantwoordelijk zijn voor het gevecht. En je wint maar. Ja, ik heb dus zo'n man, hè, bijna, ja. Wat, sorry? Dit wordt opgenomen, mijn schat. Oh ja. Dus wees voorzichtig met je woord, hè. Oh ja, nee, ik vergiste me. Nee, kom maar, ga maar door. Ja, er wordt vervolgd. Ik,
heb je dat van Barbie gevolgd? Ja, dat kan ik niks aan doen, maar dan kan je zomaar besmet raken met zo'n heel puur Hollands drama. Ken je Barbie? Die pop ken ik. Nee, ze Samantha van der Plas. Is een meisje uit Scheveningen, die heeft in O.O. Gerso gezeten. En die is... Nog een keer, die had waar gezeten? In O.O. Gerso, dat is voor de mensen die wat jonger zijn. Het was een heel hip programma over dat ze dan een paar tieners, of noem je dat, pubers, weet ik veel, op vakantie stuurt naar Griekenland met heel veel geld en in een heel groot huis met heel veel camera's en heel veel alcohol. En wat gaan ze dan doen? Nou, de nachtmerrie van iedere moeder natuurlijk. Nou, dat was een kijkcijferhit. En een van die meisjes daarin, dat was Samantha, die noemde zich toen al Barbie. En die is toen een real life show gaan doen. En daar keek gewoon heel veel mensen naar. En iedereen spreekt er afschuw over. Ga door. Oh ja, nou ja, die is dus met de ambulance opeens van huis gehaald. En er werd van alles over gespeculeerd. En toen kwam er naar buiten dus dat zij gewoon rust nodig heeft. Dat de mensen haar helemaal gek maken. Want ze is dus heel beroemd en populair. Ja. En dan toch gaat de media iedere keer dat afdrukken. Dus alles wat ze doet, nou het gaat beter met haar hoor. Ze moet nog steeds rust houden. Maar precies dat was dus hetgene wat ze dus wilde. Uh-huh. Heel raar. En dan zeggen mensen, roepen allemaal schande. Maar tegelijkertijd leest iedereen het. Maar ze heeft gewoon wel twee kinderen en een zelfmoordpoging of overdosis drugs heeft ze genomen. Dat is natuurlijk niet best. Mm-hmm. Het werd er allemaal te veel. Mm-hmm. Ja, heel gek programma. Echt hele lieve mensen die echt werkelijk heel raar. Zo ordinair, zo plat, dat kan je niet verzinnen. Je blijft kijken. Mm-hmm. Je kent het helemaal niet, hè? En waarom wil je dat kijken? Ik kijk het ook hoor. Nou, het is heel interessant omdat het dus een hele gewone familie is. Die gewoon heel veel geld krijgen om allemaal rare dingen te doen. En dat wordt gefilmd en dat wordt uitgezonden. Als real life. Maar die mensen hebben geen cent te makken. Uh-huh. Ja, heel apart. Ik weet het niet. Misschien is het heel oninteressant. Wat interessant is dat jij daarbij stilstaat. Dat jij hebt gekeken en daarvan verteld. We moeten die stomme koeien tot schaapjes maken. Mm. En dat wordt een langzaam gebeuren. Nou ja, als je het eenmaal volgt, dan denk je, ja, hoe loopt dat dan af, zeg maar. Maar dat mensen maakt fout op fout op fout. En ja... Ik weet soms niet meer of dat ook in het script stond, staat. Begrijp je? In het script staat dat het goed afloopt. Ja, maar voorlopig lag ze maar wel in het ziekenhuis. Voorlopig wordt het erger. Het loopt goed af. Dat is het script. Oké. Kwestie van volhouden en iedereen met talent is verdoemd. Letterlijk. Ja, dat geloof ik ook. Hey, maar misschien moeten we een end aan breien. Al was het maar omdat er een stuk chocola voor mijn neus ligt al heel lang. Oh, wat een goed idee. Oké, dan wil je nog even iets als laatste zeggen voor de uitzending, de officiële afsluiting? Ja, ik doe net alsof ik nergens van bewust ben. Ik doe net alsof ik nergens van bewust ben. Ik geloof niet dat iemand het tot hier gered heeft. Dat het feitelijk. En als je het gered hebt tot hier om naar dit te luisteren, nou dan maak ik echt een hele diepe buiging voor u. Mooi zo. Ik had het niet mooier kunnen afsluiten. En op zijn hamburgers... Jij bent de kampioen. Dus jij mag... dank je wel. en nu mag jij. Ach nee, ga me toch niet pris. Ja. Dan mag ze meer nog tot. Okidoki. Nou, de officiële afsluiting is... Aufs Hamburgs, sag ich tschüss. Tschüss. En dag lievers. Dag.